Lekker poetsen. Zijn nogal wat ramen. Ik ben lekker aan het poetsen. Ja, erbij. Nou? Mooi werk. Moet gewoon gebeuren. En korte handjes ben altijd nederig. Maar als je dat zou zeggen, dan denk ik dat je ook net zo mooi werk vindt. Ja, maar het wordt beter. Het wordt geen. Dus, en wat gebeuren als ik er net nog maar een oor was. Zo simpel is het. Ze worden zo wel goed skiën. Ja, dat lekker nat worden we ervan. Maar jou bent degene die de stoeltjes zal ik het wel moeten? Nou ja, ik stap hier gewoon in wat ze nodig hebben, wat er gedaan moet worden. Dus ze vroegen me stoeltjes. En straks de ramen. Er zijn hier in de kassa heel wat ramen om te lappen. Ja, nou gelukkig hoeft dat niet wekelijks. Wat een bedrijvigheid is het hier. Ja, dat is 2 keer in het jaar is het hier eigenlijk druk. Maar dat we hier aan het werk zijn met z'n allen. Het is het skimmuitje van de kassen, want de kassen komen uit de wintersleep. En hij weer propvol met planten, met grote Q-planten, de bananen, de citrussen. En dat juist, wij hadden hier alle hier nou boeten staan. Het wordt neemt de tropische kas Beetseswaag. En dit zijn de kassen van vroeger van de adel, van de Lieklema's. En ze wie een gek op tropische planten. Dat weer gewoon een gebruik van de adel. Als ze waren moerden, dan namen ze vaak wel eens een keer een orchidee mee of een bijzondere plant om te gebruiken hier in een kas. Dus ze moerden ze elkaar, terug elkaar, dus planten te hebben. Nou, hier komen we dus in de tropische kas en dat vielen je met me hier, want het is hier aardig warm. En ik kan je me hier even zien laten, een van de oudere bjemmen die we nog hebben van heel betiet, dat is deze koffiebeen. En die had de adel er dus al in zetten. Maar dit is echt jouw plakje. Ja, als ik hier alleen nog ben, want ik woon hier in het dorp. En dan even hier een oorke heen en dan viert ik de rest ik. En ja, dan ben ik met de planten bezig en ik zie ze gewoon. Praat je wel eens in de planten? Ja, wist. Zo. Maar wat Daar zie komt je weer dan? een blomke. En nou, goede dingen, zie ik dan. En met jou mezelf ik even een complimentje. Van goede post. Ja. En hoe leuk is het hier in de kast? Het is prachtig hier. En iedereen is gewoon vol passie hiermee bezig. En dat vind ik een hele positieve energie. Iedereen die hier rondstapt, die geniet. Zo om je heen. Het is toch een oase midden in het dorp.